Maar het was, wordt slechter en slechter. Egoïsme zegeviert, overal wordt gevochten. Geen mens is nog veilig. Het geweld neemt hand over hand toe. Het spijt God dat hij de aarde geschapen heeft. Hoe lang nog tot alles is vernietigd? Die recht doet. Noach, om hem zal ik de wereld sparen. Noach, luister, zegt God, zo kan het niet langer. De aarde richt zichzelf te gronden. Dan moet het maar zo zijn. Ik wil opnieuw beginnen. Er zal een grote vloed komen die al wat leeft zal wegvagen. Alleen jij en je gezin zullen behouden blijven. En met jou de vogels en de dieren. Bouw een ark, Noach. Een reddingsark. Ga daarin met je familie, samen met één paar van alle dieren van de aarde. En zo gebeurt het. De ark wordt gebouwd en de dieren komen. Een onafzienbare optocht. Twee aan twee komen de dieren eraan. Wanneer alles en iedereen binnen is, sluit God de deur van de ark. De storm steekt op. Met bakken komt het water uit de lucht. Rivieren treden buiten hun oevers. Dijken breken door. De hemelsluizen staan wijd open. Ongenadig striemt de wind de wanden van de ark. Angstig, afwachtend, zitten Noach en de zijnen binnen. Hoger en hoger komt het water. De ark komt los van de aarde en begint te drijven. Dorpen en steden stromen onder, de heuvels. En op het laatst komt ook de hoogste berg onder water te staan. Niets is er meer wat nog leeft.
Wonderlijk genoeg doorstaat de ark het geweld van het water. Als een eenzaam stipje aan de horizon drijft het eenzame schip over de wijde watervlaktes. Dagen, weken gaan voorbij. Zal het water zakken? Noach laat een duif vrij om land te vinden, maar 's avonds komt het beest moegevlogen terug. De week erna laat Noach de duif weer los en dan, uren later, komt ze met een groen takje in de snavel. Er is hoop, het water zakt. Nog veel later loopt met een harde schok de ark vast op een berg. De aarde herademt, de natuur komt weer tot leven. De deur van de ark mag open. En 's avonds staan als nooit van tevoren de sterren weer te stralen aan het firmament. En de volgende dag zien de mensen de regenbogen aan de hemel staan. De taak van Noach is volbracht. En een lied van hoop weer klinkt over de aarde.